Te Santa Yeye Sakakong We alamu sufri Te Santa Yeye Te Santa Yeye Sakakong We alamu sufri We alamu sufri We alamu sufri Te Santa Yeye Sakakong We alamu sufri We alamu sufri We alamu sufri Te Santa Yeye Sakakong We alamu sufri Ina presidia Santa Yeye Kom Te Cabranawi and make you an ipsa Mitak na ina presidia Santa Yeye Kom Te Cabranawi and make you an ipsa Ik wil u uitnodigen om eerbiedig te zijn. Eeuwige Vader, sterke God, schepper van hemel en aarde. Dank u wel, Heere, dat wij hier mogen zijn om u te aanbidden, o God. Vader, uw woord zegt dat u troont op de lofzangen van Israël. En vandaag, Heere, vertrouwen wij erop, Heere, dat u in beweging zal komen in ons persoonlijk leven. Vader, vandaag willen wij een ervaring met u. Er zijn genen hier, o God, die genezing nodig hebben. Anderen, Heere, die verlossing nodig hebben. Anderen, o Heere, die gaan door uitdagende momenten van hun leven. Die misschien al hun waar verloren hebben, o God. Anderen, Heere, willen een persoonlijke en diepe ervaring met u. Ik bid, Heere, dat elkeen een persoonlijke ervaring met u mag hebben. Terwijl we zingen, bidden we, Vader, dat uw Heilige Geest mag nederdalen en mag voorzien in onze behoeften. Vader, hier zijn wij. Mogen wij niet alleen maar u aanbidden met onze lippen, maar meer nog vragen wij u, Heere, om onze totale overgave te accepteren. Zegent u de hele avond en ieder die zal zingen tot eer en glorie van uw naam. In Jezus' naam. Amen. Ina presidia Santa Yeye Kom
and make you an ipsa. And make you an ipsa. Zoals men het zegt en het gepast is toch. One sweet konaini. Let's have a worship experience. Want men zegt toch, loof de Heere, alle gij volken. Prijst hem, alle gij natieën. Want zijn goedertierenheid is machtig over ons. En des Heeren trouw is tot in? U kent uw Bijbel. Ik ben blij dat we hier zijn en dat we de Heer zijn naam mogen verhogen. Want ik weet dat elk een van ons een reden heeft om dankbaar te zijn. Dankbaar dat we hier zijn, dankbaar dat we in leven zijn, dankbaar dat we gezond zijn, dankbaar dat we misschien een zegen hebben ontvangen. Er zijn zoveel redenen om dankbaar voor te zijn. En dat gaan we vandaag ook bezingen. We gaan voor onze wonderbaarlijke verlosser, zoals het lied zegt, Wondrubari Verloesumang. Hij is het die ons alleen kan verlossen. Hij is het die ons kan helpen met alles wat we hebben. En we kunnen niet alleen aanbidden middels zang, maar ook middels dans. Wondrubari verloesumang, you lobby is me akang. Fukenki mi lieben mi denki, en deleki you in mi do. Masra en deleki you in mi do. Mi mati di de na mi se, no to problema en strijd. You hope I heb horidoro. Fukisi blessi en moro. Masra fukis you blessi en moro. You are the fukisi mi glory. Milobi papa almachtig, den mine verstaan you sabi. Fumeka lasani you bentaki, you tranga de mi swaki. Masra you tranga de mi swaki. Guardi fukisi mi glory, yuna awang sa mi lobi, awin si mi lasa lasani, ini yumi satan, gadoya ini yumi satan.
Dankjewel GNC Creative Dancers. En het lied zegt het, maar geloof me. Pas wanneer je het ervaart, dan begrijp je. Want deze woorden heb ik geschreven. Ik zeg altijd, soms wanneer ik naar die woorden terugkijk, heb ik zoiets van, hoe ben ik hierop gekomen? En dat is voor mij het bewijs dat niet ik die woorden schrijf, maar dat ik die inspiratie krijg van God, omdat ik zoiets heb van, awinsi milas alasani, iniyumi satang. Ik heb letterlijk alles verloren door water. Je was tot je middel in water in mijn huis. U heeft gehoord van de vloed van Uitkijk Criolla. Mijn huis stond precies op de hoek. En ondanks het feit, milas alasani, maar inigado misatang. Want Satan had gedacht dat dit niet door zou gaan. Dat ik het zou cancelen. Maar ik zeg nee, want God is goed geweest. Al zo lang is hij goed geweest. Dat wat neemt het weg om te zeggen, ik blijf de Heer verhogen. Ondanks alles. Echt waar. En het is niet uit eigen kracht. Want dat kan niemand. En geen van ons kan dat. Maar het is de kracht die God ons schenkt. En daarom zeg ik, Grantangi. We kennen het als Imela. Maar als we het naar onze taal brengen, dan is het Grantangi. Grantangi. Mi papa, die mek alasani. Zoals Job, als je alles verliest, krijg je het zevenvoudig terug als je gelooft en als je standvastig blijft in het geloof. Dus laten we de Heer bedanken middels Grantangi. Mino arti fugi you glory. Food and blessi alla day. Kami sabi taki mino de warti. Fu you lobby masraf tru minele. Mami preiti you na mi gado. No one deleki you. You promise me na libi futego. Make me ati e prisiri futru e bisingi. Grantangi, Grantangi, mi papa, di me calasa.
Er is zoveel om dankbaar voor te zijn. We staan er niet bij stil van waarvoor God ons beschermt en wat Hij ook aan ons geeft. Halleluja. Masra we opoinena he. Suma telekiu me preshu watifru mi masra gado. No one's my telekiu you neme opafru mi kounu kounu. Suma telekiu me preshu watifru mi masra gado. No one's my telekiu you neme opafru mi kounu kounu. Suma telekiu me preshu watifru mi masra gado. No one's my telekiu you neme opafru mi kounu kounu. Suma telekiu me preshu watifru mi masra gado. Ai mi masra gado. No one's my telekiu you neme opafru mi kounu kounu. Suma telekiu me preshu watifru mi masra gado. No one's my telekiu you neme opafru mi kounu kounu. Rantangi, di papa, di mekalasani. Rantangi, mi konu. Rantangi, mi papa. Mekalasani, Rantangi, mi konu. Mi konu. Mi konu. Mi konu. Grantangi, Mikonu. En we moeten niet vergeten dat we moeten danken. Ondanks alles, hè. Want vaak kunnen we wel niet danken, dat is een mooi sweetie. Wanneer alles smooth verloopt. Ik praat ook tot mezelf hoor. We hebben reden om te danken. Amen. Maar vaak genoeg weten we niet waarvoor God ons heeft beschermd. Pas achteraf heb je zoiets van, maar if dat nou ben psa, dan was het nu een andere situatie. Of wie weet, dan zou ik deze zegen nu niet ervaren. Wanneer we God danken, ondanks alles, dan laat Hij ons niet, nooit en ten nimmer in de steek. Zoals het aan het begin werd gezegd, Masra me bribinu. Daarmee is het allemaal begonnen. En ik ga u eerlijk zeggen, zonder overdrijven. Dit lied heb ik pak een beet al zeker 50 keer gezongen. Vanaf het is geschreven in het Surinaams. Maar elke keer is het weer een andere ervaring. Omdat die woorden niet van mij zijn. Omdat die woorden je blijven herinneren dat we niet bang hoeven te zijn. Una vrede dede, bika gado ap makti abra dede. Dat maakt me nee vrede. Want ik weet dat als ik ga slapen, ik weet wanneer ik ga opstaan en wie ik dan zal zien. Zo, daarom zing ik vandaag. Masra me brieb in you.
meshi, you fesi masra, en je troon na ini hemel is sorry so far away. A winds me no man fasi you santa skin. A firi sande in mi ati e meki metang bripi. Masra me breathe in you. Me sa thankful breathe in you. Winds me neshi, you nam fesi in me ati, you love me firi. Masra me breathe in you. Me sa thankful breathe in you. Win sa wang kong tap me pasi, you love me Jimmy, nooit no elasi me tang bribi. Gado mampiki en toch aseni en kohongiwi en awang en true pasi kisah te kolipi adede na crazy ma opo and no I libi aje gado ap makti abra dede that make me nefrede masra me breathe in you me sa thankful breathe in you a winds me neshi you nam fesi in me ati you love me firi masra me breathe in you me sa thankful breathe in you a win sa wang kong tap me pasi you love me Jimmy nooit no elasi me tang bribi. Oh, masra me breathe in you. Me sa thankful breathe in you. Winds me neshi, you nam fesi in me ati, you love me firi masra me breathe in you. Me sa thankful breathe in you. Bin sa wang kong tap me pasi, you love me Jimmy, nooit no elasi. Oh, me bribi, yum bribi. Dat zou het ander deel van die getuigenis zijn. Vanaf dit gepland is, heb ik eerst uit het niets een ontsteking gehad aan mijn gebit. En me gezegd 3 weken terug, jammer dat ik die foto's niet kan laten zien,
Was mijn gezicht zo en ik kon niet praten. Ik kon mijn mond niet openmaken. De tandarts zegt, ik weet niet van waar die ontsteking komt. Maar goed, we gaan je antibiotica geven. Zo niet moet je naar de kaakchirurg. Dan gaan ze het opensnijden en die ontsteking eruit lepelen. Toen had ik zoiets van, oké, als dat gebeurt, dan kan ik echt niet zingen. Ik heb gebeden erover. Antibiotica gehad. Moest het 5 dagen gebruiken. Maar je weet wat er gebeurt met antibiotica. En je witte bloedlichaampjes en je rode bloedlichaampjes. Dus mijn immuunsysteem ging. En ik werd toen ziek. Verkouden, dat hoor je nog steeds. Mijn stem, mijn keel. Dan nog heb ik gezegd, ik cancel dit niet. Ik heb gebeden. En de keelpijn is weggegaan. Ik heb medicijnen gehad. Ik heb gewerkt aan mijn immuunsysteem. En ik zeg, Heer, ik laat alles in uw hand. Zoals het gaat, gaat het. Ik weet dat u zeker harten zal raken. Want het is niet mijn stem dat men hoort, maar het zijn uw woorden. En het is uw stem. Dus vergeeft u dat van daarnet, maar we gaan vrolijk verder. En dit brengt me naar het volgende. Wanneer we zeggen Gado Boom, dan zeggen we het meestal gewoon, Gado Boom, God is goed. Hè? Amen. Dat zeggen we vaak, God is goed. God is goed. Maar wanneer dingen je overkomen en echt probeer, misschien verlies je iemand, een dierbare. En het is gewoon uit het niets gebeurd. Je wordt getroffen door brand. Whatever, je gezondheid. Ik voel me, dat zeg ik aan mijn man, ik voel me Job. Het was eerst mijn gezondheid. Dat was het, mijn huis. Vanmorgen werden mijn kinderen gewoon ziek. Dan is een kraan gesprongen uit het niets. Dus ik voel me als Job. En dat wil zeggen dat God zegt, zie je mijn dienstknecht Marcella niet. Want hij geeft toestemming dat we beproefd worden. Hij geeft toestemming dat we door dalen gaan, maar dat we ook weer op die bergen gaan. Dat we die pieken halen, maar ook die dieptepunten. Maar door het alles is hij er nog. Terwijl Alfred de intro speelt, zijn deze woorden heel speciaal ter aanmoediging. Omdat we vaak gaan zeggen, Gado Boom. Maar we moeten het echt geloven. Tak Gado Boom. En umustan bribi. Tak Gado Boom. Ini problema you nom las ati talibe bet you maine shitifi go tap you kindi luku na loktu en bribitaki masra gadobong you mustam bribtak masra gadobong Saptaki Gado Ano Shatu Fukom en Puriu Kmopa Dungrudu Yihem Yu Ati Meka Du Amudu en Briptak Sangma
masradu bung futru you mustam briptak masra gadobung. Vader, u bent goed. U bent waardig en zeer te prijzen. Awins alibe betunu en une shitifi. O mustan brib tak jude na wi sei. Jude na wi baka, jude na wi fesi. You loon to wi. Vader, u weet en u kent elk hart hier. U kent elk een van ons. Onze diepste verlangens. Onze grote zwaktes. Onze strijd die wij moeten overwinnen, Heer. U kent ons. En u alleen bent bij machten om ons te verlossen. Om ons die bevrijding te geven. Om ons die overwinning te geven over hetgeen wij moeten overwinnen, Heer. Om los te laten wat wij moeten loslaten. En om vast te houden wat wij moeten vasthouden. En dat is alleen Jezus. Help ons, Vader, om daadwerkelijk vast te houden. Niet los te laten. Als Petrus die op het water liep, Heer, naar u te blijven kijken. En nimmer ons oog van u weg te halen, omdat wij anders dan zullen zinken. Heer, het is niet altijd makkelijk. We leven in een zondige wereld. We hebben zwaktes, we hebben tekortkomingen. We zijn allemaal op weg, Vader, naar volmaaktheid, naar het hemels paradijs. Wij vragen u op dit moment. Kom in ons leven, kom in ons hart. Help ons overwinnen wat wij moeten overwinnen, Heer. Geef ons geloof waar wij geen geloof hebben. En Heer, leer ons uw hand vast te houden door alles heen. De storm om ons heen mag woeden, Vader. Ons schip mag zinkende zijn, maar wij houden uw hand vast en laten niet los. Help ons met die volharding die wij nodig hebben om dat te doen, Heer. Help ons, o Vader. Want wij zingen niet voor niemendal. Gadoboom. You mustam briptak masra gadoboom. Metam briptak masra gado. Als je het gelooft, zing met me mee. Metam briptak masra gadobung. Metam briptak masra gadobung. Dus nu heeft Gadobung vanaf vandaag voor u een andere betekenis. Niet alleen dat het goed gaat, maar dat God goed is. Ondanks alles. En ik weet dat dit lied vele mensen, mij persoonlijk zelf, als ik ernaar luister. Het zijn geen feel good liederen. Hè? Het zijn geen liederen die je een goed gevoel geven. Het zijn liederen die je hoop geven. Het zijn liederen die je aanmoedigen. Het zijn liederen die je laten zien op Jezus om vast te houden. En vandaar de titel Hori Doro. Hoor Doro, awins anomang. Hoor Doro, awins faye dege dege. Want te hoor Doro. Na ala den blessi sa masra abji. Yo chis den bogo bogo. En als u dat gelooft, bid ik dat dit lied daadwerkelijk tot zegen van u mag zijn.
Problema dai tapu. Je fir broko saka. Je lukulon tu e suku. Fupe je pisako. Den discarna masraneng. Da passi reti en tru. E wakti fu attendoro. Da can bless you. Hordoro. Anno vergiti. Begi fu krakti. Hordoro. Nollas ati en gado amakti. Da pukin di kring. Drapede strevi sawini. Bogo bogo emblesi sako. Horidoro. Streide gide wandi. Saktak wangado de. Sikisma engetresi. Embrudu by we free. Opoio ai lukunahem. Fupeio ye pisako. Mas ragado noit las wanstre. No frede he no crei. Ma hordoro. Anno vergiti. Begi fu krakti. Hordoro. No las ati en gado amakti. Da pukin di kring. Drapede strevi sawini. Bogo bogo emblesi sako. Horidoro. Ye begi makenki ne pasa. You e crei ne tanga dei. You e aximas rape you de. You pramisi vie mistrei. Or you bribi fes you sking mitching. The fire peiri e swaki. De atenko you satesi. The fruit of me blessing. Hordoro. Anno vergiti. Begi fu krakti. Hordoro. Ingado amakti. Drapede strevi sawini. God blessi e comitiu. A paciência então bribitu. Bogo bogo emblesi sako. Horidoro. Horidoro. Ik moedig niet alleen u aan, maar ook mezelf. Omdat het niet makkelijk is om vol te houden, om te blijven volharden, om vast te houden. Voor hordoro is makkelijker gezegd dan gedaan hoor. Maar God geeft kracht. God helpt ons. Voor hordoro. God helpt ons en geeft ons de kracht om te blijven volharden in het geloof. Want het is geen eenvoudige zaak. Vooral wanneer Satan met zijn vuurpijlen op je afkomt. Dan is het niet om je alleen af te schrikken. Het is om je uit te schakelen. Het is om je verloren te laten gaan. Zodat je zegt van, ma pegado de. Me begi, ma kenki nepsa. Me krei net aan a dei. En we strijden, want we zeggen, me actie masra peyude, want alla dei me begi. Waarom ik weer? Waarom? En dan zegt God aan ons, hoor you bribi fes you sking nipching. Dat leest u terug in Efeze. De faya peri,
Doko swaki. En te atenkong dat you sa tesi de fruit of mi blessie. En dat is voor ons de troost om dat werkelijk vol te houden. Voor hori doro. En wanneer we volharden, dan kunnen we alleen maar zeggen. Nagado e charmi alade. Het is niet uit mijn eigen kracht. Het is niet omdat ik zo goed en zo geweldig ben. Maar nagado e charmi alade. Inalipi, je meet happy squalla. No vergiti, dinge proberi you pripi. Sami sabi fumigado, e lobby e gena. Tak ewawang e charmi. In mi libi alade den broke de futamara mi lip dengi masra bika de ouro hebi life mi masra teki de kaba sami sabi fumigado e lobi e gena. Tak ewawang e charmi in mi libi alade. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You e charmi alade. Hallelujah, hallelujah. Charmi alade. Te me lafu, te me crei. You de let na mi say. Te ala krakti quelip mi. Masra ye pi mi stray. Mi egi you bigitangi. Masra gado ibride. Wawang e charmi in mi libi alade. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You e charmi alade. Hallelujah, hallelujah. You e charmi alade. Mi e wakti you pramisi. Te you sa kombaka gimme. No one pain, no one problema. Oh, to know how risky. Nanga you masra futego. You love you hana. You charmi mheri futego mi sasigi. Masragado na you charmi in mi holiday. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Masra me opai nena hey. Hallelujah,
Wilt u de Heer ook loven? Dan mag u met me meezingen. Halleluja. Bika acharu alade. Halleluja. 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 You echar me alade. Halleluja. Halleluja. You echar me alade. Give him glory. Halleluja. Dat kunnen we echt alleen zingen. En dan zijn we als de engelen. Wanneer we zeggen halleluja. God be praised. Prijs de Heer voor zijn weldaden. Prijs de Heer omdat hij goed is. Prijs de Heer omdat hij altijd voor mij is. Hij achter mij is. Aan beide kanten. En hij is rondom mij. Er is een heel bekend lied. Of tenminste mensen zeggen toch vaak genoeg. If God odam fisi. No is man ebrokomi. En dat is waar. Niet eens Satan. Niet mens. Niet Satan. Niet niemand. Als God zegt, ik ben voor je. Ik ga voor je. Dan kan dat werkelijk. Ze kunnen je misschien verzwakken. Maar die normaal brokoi. Want gado krakai baka. Gado nam fesi. No one's mane brokomi. Gado nam bisei. Mi no efrede. Wins you fadono. Masra etankari you. Ye pide, lobide, kona eng. Laten we het proberen samen te zingen, omdat u dat gaat declareren. U gaat dat eisen van God. U gaat zeggen, Heer, omdat u voor mij bent, kan niemand me breken. Omdat u aan mijn zij staat, ben ik niet bang. En ook al ben ik gevallen, ook al ben ik niet waar ik moet zijn, maar u roept me, kom. Kom, laat me je helpen. Kom, laat me je een nieuwe kleding aangeven. Laat me je een nieuw hart geven. Jepide, lobide. Het enige wat we moeten doen is konaing. Laten we het samen zingen, yes? Gadonam fesi, no one's mane brokomi. Gadonam mi say, mi no efrede. Wish you fadono, masra etankariu. Yepide, yepide, lobide, kona. Gadonam fesi, no one's mane brokomi. Gadonam mi say, no efredo. Wish you fadono, masra etankariu. Yepide, lobide, kona. Kan was mi sondukri. Oh yes. En sangkang mek mi heribu. Wondrubari bruru fuyeza. We singi masra eng bruru long fu.
Gadonam fesi, no one's man ebro mi. Gadonam mi say, mi no efrede. Wish you fadono, masra etankariu. Yepide, lobide, kona. Yepide, lobide. Yepide, lobide. Gelooft u het? Yepide en lobide. Yepide, lobide, kona. Vaak genoeg doet God zoveel voor ons. En dan stellen we onszelf daadwerkelijk de vraag. Sang mikangi gado Jehovah voor alla den bunsani diaki. En dan is het antwoord. No one grown tap sani. Yumanji. Soso yuati. Dat is alles dat we kunnen geven. Niet wat we bezitten, niet wat we kunnen, want God heeft alles gemaakt. Hij heeft ons gezegend om dingen te kunnen doen. Dus het is niet iets dat we kunnen uit onszelf. Het is slechts ons hart dat we aan hem kunnen geven. En daarom zegt het toch. Sami kangiga do Jehovah. Fu alla den bunsani diagi. Sami kangiga do Jehovah. Fu alla den bunsani diagi. No one grown up sani. You man fugi. So you ati. Gaat u met me zingen? No one grown tapsani, ja? We gaan bij het begin beginnen. Het is een meezinger en iedereen kan het. Sami kan giga do Jehovah. Voor alla den bunsani die agi. No one grown tapsani. You man fugi. So you ati. Let's sing it for him. Sami kan giga do Jehovah. Voor alla den bunsani diagi. Sami kan giga do Jehovah. Voor alla den bunsani. Voor alla den bunsani diagi. No one grown tapsani. No one. Tapsani. No one grown tapsani. You man fugi. U bent niet overtuigd ervan. Zegt u het? No one grown tapsani. You man fugi. No one grown tapsani. You man fugi. So you ati. Sami kan giga de Jehovah. Sami kan giga. Diagi. Sami kangi noti. Do Jehovah. En dit wordt de lofprijs. We gaan het langzaam zingen. Zingt u het met me, no one grown tapsani. No one grown tapsani. You want fugi. Nog een laatste keer. No one grown tapsani. You want fugi. No one grown tapsani.
En wanneer we dat geloven, dan weten we dat we als mens niets zijn. Dat we niets kunnen, niet uit onszelf, maar alleen door de kracht van de Heilige Geest. En daarom is het heel belangrijk om Gods almacht te bezingen. Omdat het voor ons ook een herinnering is dat niet wij het zijn, maar dat alles God is. Ook al heb jij die gave, ook al heb jij dat talent, I know you. Het is geen Marcella, het is geen Ellen, het is geen Jonathan, het is geen René, het is geen Maureen, het is geen Abigail, nee, het is God. En daarom moeten we zingen over de goedheid van God. We moeten zingen over de almacht van God. Omdat we niet kunnen geloven, we staan er volgens mij niet genoeg bij stil. Hoeveel God van ons houdt. Hoeveel Hij aan ons geeft elke dag weer. Hoeveel zaken er zijn die Hij ons niet geeft. Omdat Hij weet dat als ik dat kind van me het geef, komt het niet goed. En vaak genoeg begrijpen we het niet. Maar desondanks moeten we zingen van de goedheid van God. We zingen voor jou, Makti. Lobi papa, you lobi noikaba, ala day, you blessi meshi. Me no man bribi tak you lob me, I wins me if I do, me herli be. Me sing if you makti. Before bende you bende. E masra noite you saken kitu. You promise fu no quelli mi herli bi. Me sing if you makti. You safustei. Eleta pasi na dungru. Mi nevrede. Fudi wini dede. You na abiging en akaba. Me carry you masra. Me helibi, me sing if you makti. Hey, before bende you bende. And must anoint you sake kitu. You promise if you no gweli. Helibi, me sing if you makti. Masra no gwelibi mi, hor mi anu me begi. Masra no gwelibi mi, hor mi anu me begi. Tap mi kindi nanga sakafasi, begi mi helibi. Masra no gwelibi mi, hor mi anu me begi. Masra no gwelibi mi, hor mi anu me begi. Anu me begi. Masra no gwelibi mi, hor mi anu me begi. Tapikini na kasakafasi, begi mi helibi. Masra no gwelibi.
kenki tu. You promise if you no leave me. Me hair libi. Me singi voor you, Makti. En dan mag u dit keer met me meezingen. Yes? Ja, me singi, hey. Before, bende, you bende. En massa nooit you saken gitu. You promise if you no me sing if you makti. En als u dat zegt, dan is dat een belofte die u maakt. En God is heel serieus over beloftes. Zoals Hij zijn beloftes aan ons nakomt, zo verwacht Hij ook dat wij onze beloftes nakomen. Dus wanneer ik zing, mi Heer libi, me singi fiu makti, dan is dat een belofte die ik maak aan God. Om dat talent dat Hij heeft gegeven, die gave die Hij heeft gegeven, zal inzetten om zijn naam te verhogen. Mi Heer libi, me singi fiu makti. En we zijn bij onze grand finale. Hiervoor is de video, Jamide. Wanneer we zeggen Jamide in het Surinaams, zeggen we soms ook toch naar Aladja. Toch? Aladja. En dat zeggen we ook aan God. Wanneer we zeggen Jamide, Fuji Gado Glory. Hier ben ik, mi Heer Tantan, Heer vast van mi tang. Aladja, Fuji Gado Glory. Amen. Voor Allah san diadu ji uno. En bij deze wil ik u wel vragen om met me te staan. Omdat we echt gaan zingen voor de Heer. Jamide Fuji Gado Glory. U zal zelf ook merken dat u niet gaat kunnen blijven zitten bij dit lied. Masra Yudewati No once ma Edoro Yumati Fuala Sayudugimi Grantangi Singif mi ati Jami defu Gigado glory Me singi ambegi Nangasakafasi Jami defu Gigado glory Ambegi Nagasakafasi Masa Yudewati No Ansma Edoro Yumati Fuala Sayudugimi Grantan
glory. Singi ang begi nangasakafasi Jamide Jigado glory. Singi ang begi Mang Nino Mantantiri Fuopomi Gadone Ishisolanga Midalibi Misa Nino Mantanti Fuhopomi Gadone Ishisolanga Midali Misa Jamide fu Gigano glory Masramiati mekiu Nanasakafasi Masra Yudewati Jamide, dat lied zegt het. Fuji Gado glory. Niet om mezelf in de spotlight te zetten, maar Fuji Gado glory. Me singi aan begi nanga sakafasi. Want niet maar ik moet naar voren komen, maar Christus. U moet mij niet zien of horen, maar Christus. En ik hoop van harte dat u dat heeft ervaren vanavond. Wat zegt u van nog een ronde, Jamide? Jamide, Leon. En dit keer gaat u het volle borst meezingen en meeprijzen. Als God goed is voor u, dan moet ik het ook aan u zien. Masra. Masra, Yudewati. No ansma.
Sayu dugimi Grantangi Mesingif miati Jami defu Gigado glory Mesingi ambegi Nangasa kafasi Jami defu Gigado glory Mesingi ambegi Nangasa kafasi Masa Yudewati No wasma Idoro yumati Fuala Sayudugimi Grantangi Mesingif miati Jami defu Gigado glory Mesingi ambegi Nangasa kafasi Jami defu Gigado glory Mesingi ambegi Nangasa kafasi Hey, Jami defu Gigado glory Mesingi ambegi Nangasa kafasi Jami defu Gigado glory Mostra miati megio Nangasa kafasi Nino man tantiri fu omi gadone Ishi solanga midalimi misa presa mimasa and me no man tanti hopo mi dadone ishi solanga midali misa Hey, me no man tanti hopo mi dadone solanga midali misa presa mimasa Jami defu Gigado glory Mostra te cabra Nangasa kafasi Ya Jami defu Gigado glory Mostra miati megio Nangasa kafasi
Mega applaus pika Masra de Warti. Masra Jude Warti. Jami defu Diga do glory Me singi ambegi Nangasa kafasi Jami defu Diga do glory Me singi ambegi Nangasa kafasi